We schrijven op een gegeven moment gaat de boot waar we nu wonen aan de kant. Dan schrijven we deze naar de overkant en dan even een stekkertje aan de kadekant erin. Hebben we ook stroom. Het duurt nog even voor er verhuisd wordt, maar het begin is er. Leidenaren Arnoud en Nienke zijn deze week gestart met de bouw van hun bijzondere woonboot. We wilden geen rechte doos op het water, zoals heel veel boten zijn. De boot is verdeeld in verschillende compartimenten. En die hebben we allemaal een slagje gedraaid. Dus waardoor je dus een kijkrichting, meer richting het groen voor ons, krijgt. De gedachte is dus dat die kavels staan voor de verkaveling van hoe vroeger de boeren hun land verdeelden. Naast een speciale vorm wordt de woonark ook zo duurzaam mogelijk gebouwd. De hele bouw is biobased. Wat is dat? Gemaakt van duurzame materialen. En zoals dus dit hout. De gevel en de isolatie is kurk. En we krijgen een groen dak. En de verwarming wordt infrarood. En wat heeft jouw opa er dan mee te maken? Mijn opa, die heet Mans. En die, zo heet onze woonboot nu ook. Nou ja, die het gaat worden. Hij is burgemeester geweest in de omgeving van Utrecht. En was verantwoordelijk voor de ruilverkaveling tussen boeren. En daarop hebben jullie je laten inspireren met die vormen? Precies. De vormen zijn van de boot. Hebben allemaal een eigen betekenis. En zijn zo een soort van kavels. En vonden we mooi om mijn opa daarnaar te vernoemen.